Zo, hallo. Hallo. Hey, ik heb schieten. Hallo. Oh. Ah, ik heb mijn... Oh, ben je dood? Nu al? Ja, je bent nu al dood. Vechten voor je leven. Oh, ik ben ook dood. Nou, gaat heel lekker. Spel. Heerlijk, oké. Nou, dat was hem. Hey, tot volgende week, hè. Oh, zucht. Jezus nou, Christus. valschade voorkomen. Hou de parachute open tot je de grond bent. Ja, ik heb hetzelfde. Avoid fall damage. Oké, daar zijn we weer. Poging 2, verhang je uit. Je bent op de grond. Wee! Waar ben je? Ik kan naar beneden droppen. Oh ja. Wee! Oké, daar ben ik. Waar ben jij? Hoe daar? Hallo meneer. Hallo. Welkom bij Far Cry 5. Dank je. Alsjeblieft. Ik zie daar een ammo crate, denk ik, op 62 meter. Dat is jammer. Wat, Ik wilde mijn beer uitnodigen. Mijn cheeseburger. Oh. Dan kon je zo'n campagne en volgt dan een volgt cheeseburger. What the fuck? Wat? Wat is dat? Ik kwam hier naar binnen lopen. Ik wilde naar binnen lopen en dan is winst. Ik kom achter. Ja. Hop. Woehoe! Niet, motherfucker. Nee, maar dan winst was de garagepoort tegen. Jo. Oh. Is er? Oh, je bent op, Oh dear. Oh dear. Oh, je hebt hem opengemaakt. Oeps. Hier is iets niet goed gegaan. Pak Nee. daar die, ik geef even voor de mensen thuis. Hallo mensen thuis, hallo. Ik heb Far Cry 5 al heel veel gespeeld. Ik heb volgens mij iets van 180 uur of zo erop zitten. Volgens mijn Steam. Dus alle wapens en alle gadgets en alle dingetjes zijn voor Bas. Hallo. Hallo. Goed. Zullen we? Yeah. Wat gaan we doen? Waarheen gaan we? Kijk, we hangen uit op de map. Oh, we hangen nog hier uit. Ja. Ja. Oh, Zie jij op oké. je minimap? Ja. Oké. Je zit tegen hem op. Dankjewel. Oh, we hebben gaan, auto. Piloot. We gaan nu naar een boerderij. En daar gaan we een nieuwe companion. Een hond. Gewoon een hond. Faith Seeds Region. Volgens mij zie ik mensen de weg geblokkeerd. Ja. Oké, wacht maar. Deputy, you've crossed into the henbane. Don't Gangbang. trust anything you see. And sure as shit, don't believe a word that Faith says. Die is dood. Also, steer clear of those white flowers. They seem harmless, but they will fuck your shit up. If you don't believe me, just wait until you come across some Niks gewonnen. shambling Oh. junkies. Sorry. Call Maar them niks. angels. But they'll tear through you like shit through a goose. Like shit through a goose. Daar heb je ook ammo. Waar ben je? Oh, daar ben je. Coast taking food, goods, equipment, whatever they want. Even people. John Seed is forcing them out of their homes and Ik moet even de andere kant instappen, denk ik. Folks refuse, Je well, kunt als je in de auto zit, kun je ook in het zee geloof ik. Oh. worst of it seems to be centered around Falls End. So I'd head that way. 400 meter naar links en dan zijn we eraf. Oh. Goed zo. Roadkill. Oh, we moeten daar hier even links beschermen, of bevrijden. Oké. Don't let them put me in a bunker. Liberate. Thank you Oh. for Oh, er is nog iemand hier in de buurt.
Er was iemand in de buurt. Dus... Jongens, zo makkelijk gaat het tegenwoordig. Zeker. Earl took his truck over to the trailer park. He was gonna try and get people out, but the cult got him. Met de We need to go get him. Nieuwe personage onthuld. Woehoe. We gaan eerst daarheen. Oh. Let's go. Wacht even. Hang on. Oh, oh. Oh, What the fuck? Hij komt nu achter je aan, hij is nu boos op je. Oh, oh. dat is... Ja, het is melk. Mijn health heeft hij gewoon. Serieus? Ja. Boom. Offroading bitches. Ja, naar links. Oh. Wil je die opblazen? Wacht. Ligt staan. Kus. Ja, die rode silo's die kun je opblazen. Daar zit iets van glas of benzine of whatever in. Oké. Ik heb volgens mij wat dynamite. Komt ie. 3. Nee, ik wil niet mijn mesjes gooien. Even kijken. Hallo. Hallo. 8. Hoppa. Bam, zoei. Im. Bam. Die is weg. Die is Oké, weg. let's go. Save that little doggy. Ja, ik ben er. En nu? Oh, we moeten daarheen. Even er staat eentje. Is dat een... Oh, die is veilig. Ja. Er staat een icoontje boven. How you doing? The cult's been rounding up all the dogs in the county and sending them north. Ja, die kun je Tried calling oppakken, Ray die Ray to loot. warn her, but she won't pick Ja, up. daar go. Oh, dat is voor mij dan ook de vat. She loves swimming like it's Oh, a kid. nice. Boomer gaan we nu wat bevrijden. Yep. Dat is toch hier ergens? Wat doen we? Oh, hier. Die zit hier boven, toch? Nee, dat is wel een wapen-icoontje. Moeten we daarheen? Ja, we hadden dat icoontje met die Amerikaanse vlag, daar moeten we naartoe. If you find yourself running low Welke on van de funds, 3? the best way to make a quick Ik zie buck er is to go hunting. één. There's a lot of folks out there who'll pay good Oh, money hier is for een poppetje meat. boven met een pistool. Ja, die kun je wapens kopen en ammo kopen. Oké, daar gaan we weer. Of kunnen we jat? Ik hoor iets van een panter. Jo. Wat is het? Oh. Hutch. Die Nee, kun je scannen. Die panter kun je looten, zeg Ik kon maar, nog eentje. scannen. Links. Oh. Dat was een of ander brommish wat op mij kwam. Een Er komt vrommer. nog een panter achter. Als een hond. Go away! Hij is er. Ja, het nadeel is, ik heb maar 1 slot op dit moment voor mijn wapen. Dus als ik een shotgun ga pakken, dan kom ik niet zo ver mee. Kan ik jou niks geven? Geef ammo kan ik wel doen. Hier, ammo. Maar dat heb ik al vol, denk ik. Langzaam bouwen we dat gewoon op en dan krijg je ook... Ja, daarom. Komt goed. Zullen we gaan, joh? Is goed, joh. Moeten we... Ik ben even twijfel. Waar is daar? Dat is mensen daar. Recht voor ons. Daar. Daar die rook is, volgens mij. Ik zie er ook een geel cirkeltje. Een wit cirkeltje. Ah, hier moet hij zijn. Oh. Een agressieve kalkoen. Help! Help! Motherfucking kut kalkoen. Echt. Kijken! Motherfucker. Oeh, Oké, hier. ze verkopen. Uitmaken. Oh, dat was hem. Ik kan niet meer. Oeh, ik zie... Kun je het zien? Ja, maar 2 poppetjes. 3. 3 poppetjes en die hond. En die hond moeten we bevrijden. Oké. Wil je het sneaky doen of gewoon bam, zo weer? Wat weer? Ik ben al hier. Ah, ja. Wil ik snipen? Jo, doe maar.
Bim! Bam. Oh, dat is de vriendelijke hond. Deze, ja, deze moet je niet... oh. Hallo! Oh, boem. Mr. Boomer. Wat zijn we dan mee? Is die van mij? Hier is hij, jouw beste vriend. Yay! Oh, dode mensen. Oh, ik zie nog een poppetje. Oh, kijk uit. Hallo mensen. Hey, kid. Losing Ray Ray. Zijn we... That one hits hard. This fucking Seed family. Oh, waar ben je? Ben je Glad dood? to hear you, Ray. Nee, ik ben hier achter rondlopen. Let me tell you. Ik ben even het huis van binnen aan het gaan. He'll sniff out trouble and watch your back better than you can believe. I can't believe. Oh, waar is dat? Oh, waar is het toch? Hallo. Ik ben eventjes hier aan het looten. Oh, jong. Hier op de... moet je... ja, wapen... handgun. Heb ik al. Wat? Wat is Boomer? Achter het huis. Boomer. Hallo! Hoi! Hierboven. Hallo. Hey! Ik heb iets voor je. Oh, zeg het eens. Kom maar aan Smit, kom maar aan Smit. Kom maar mee. Volg mij maar. Ja, ik kom mee, ik kom mee. Volg mij maar. Kom maar. Overheen jumpen. Ja? Hier ook even overheen jumpen. Blijf je even hier staan. Waar de fuck naartoe? Kut. Oké, een momentje. Tada! Wow, what the fuck, hoe heb je dit hier uitgerold? Cool hè? Nou, ik heb al $1165. Mooi. Nice. Muy caliente. Kun je ook upgraden? Wat wil je upgraden? Je inventory. Jazeker. Wie dat? Hoe bedoel je inventory? Je wapens en zo. Ja. Oké, dan moeten we naar zo'n... Wacht, ga jij hier schieten? Dat krijg ik. Ja, nou, meer bedoeld eigenlijk voor te kijken voor een extra slot of zo. Maar we kunnen ook misschien nu even stiekem nog verder in het verhaallijn. Bim! Let's go! Extra slot en zo, dan krijg je er middel van experience points. Oh, dan je moet ik gewoon even vrijkopen, geduld zeg maar. hebben. Ja, daar, schiet hem op. Blaas hem op, blaas hem op. Bam. Bam. Nee, dat was geen. Dat was gewoon een emmertje. Oh, gewoon rechtdoor knallen. Nee. Oh, wacht. Hij hangt vast. Nou. Zo eruit gaan, want we komen niet verder. Oh. Ja, oké, we moeten outpost liberaten. Ja, zoals deze. Pas op, Deze. zie je mannetjes. Yeah. Bam! Boeia! Nou, dat was nog eens easy. Zeker. Dat ging niet volgens de originele verhaallijn. Kijk, ze stoel. Ram cool. Oké, kijk hier kun je Oh, sorry. wapens Ja. bekijken. En dan kun je eens kijken wat er nog meer is. Wapens, voorwerpen, buiten verkopen. Jo, ik ga weer buiten verkopen. Hoi broer, hallo. Hallo. Heb ik die spoemelhuiden, puma-huiden nog nodig? Nee, hè. En die veren. Nope. En ik heb nog een kaart. De kaart van Hope Country. Heel vergeten. Ja. Ja.
gun this time. Mooi. Oké, ook weer geld verdiend. Chris, Ah, ik kijk kan of, Sorry? kun je inderdaad kijken of je nog meer wapens of een andere gun. Ja, ik ga eerst hier even wat pakken. I ain't never seen bears like this before. Oh ja joh. Tim! Weet je wat ook cool is? Weet je ook kijken? Nee. Waar ben je? Waar ben je? Hier, hallo. Hallo. Nice work getting rid of those cultists. Kijk, ik heb Maybe een you could shop. help me with something else. Jo. Zie je? Ik heb een I was shop. right Ik through. hier gewoon tot me Tracking staan. bears. Ja. Normal Wat ook ermee kan. circumstances, Kijk try maar and naar de catch 'em, meneer. at least you must be out of your fucking mind. Tada. Dat is die mevrouw en mevrouw. Poenk. Gaat een shop in en nou. Ik hou er wel eventjes bij. Ja, I got some big pests to take care of. die vond het niet leuk I goed need te an doen. Sorry. exterminator. Nee. One of our patrols tried warning some out-of-towner about Eden's Gate. Even kijken. Hoe gaan we naar meer naartoe? Hier is een missie. Merle Briggs. Daar kunnen we naartoe. Oké. Gaan we met lijp limbo of gaan we met tractor? Hou de tractor Oké. Eens kijken of je er met z'n tweeën I op got kunt. some Gaan we big erin. pests to take care of. Exterminator. Wacht. Oh, oei, ga maar. Kijken hoe we dit voor dit overleven. Toet toet. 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 Kijk uit met boomer, hè. Kijk uit met boomer. Toet toet. Toet toet. They see me Daar run. heb je een... Bam. Zo. Ja. Ja, is dood. Kun ik... Pak Oh, eruit, boomer! Oh. Och, Ik ga boomer reviven. Oh, kom maar Wapens. Juuske. Oh, pas op. Mensen. Nou, dat was hem. Is er één, hè? Joep. Was dat het hier? Zit er maar één ding in? Ja. Je kunt er ook in komen staan, hè? Ik zag iets van remmen. Nou, maar... Oh, klimmen. Ja, nee, ook niet. Oh. Bam. Nou, dat was snel. Buitmaken vol. Oh. Nou, zullen we gaan? Dan gaan we on the road again. Toet toet! Oh! Oh, moeder, wacht, dit is zo'n zielig geluidje. Waar is die? Oh, daar, is in het veld. Ja. Ik denk in het prikkendraad blijven hangen of zo. Oké. In ieder geval. Toet toet! Oh, een buffel. Echt voor ons, een buffel. Nou ja, maar als liever aardrijden. Ja. Wat? Hij leeft nog! Oh, pas op, achter je. Oh. Ik denk dat hij dood is. Ja. Oh. Ah. Is er sowieso dood. Oké. Hey, Kom eens een keer dood. komt weer een truck. Oh, die moeten we bevrijden. Dan krijg je experience points. Gaan we dan. Je met een shotgun. Ik hoef geen shotgun, dankjewel. Ik ook niet. Ik heb trouwens nog een leuk wapen. Een add-on. Yay, 2 punten verdiend. Kijk, ik ga even opzetten. Kijk. Ik heb een we wapen zien- van Mars. Kijk. Ja. Boomer is tijdelijk niet beschikbaar. What the fuck? Boomer. Damn.
Laten we weer gaan. Oké. Blikje gooien. Ja, F volgens mij. D. Oké.